Anders zetten we ze aan, ja. Ja, 360 graden camera. Ik heb hier al de toestemming voor gevraagd. Ik wil nog zo'n ding ondertekenen. Oh ja. Hij heeft de tafel en hij filmt 360 graden. Dus als we hem helemaal. Maar dan moet hij wel stilstaan. Dat is wel het leukste voor beeld. Het is heel onrustig als je. Ja, maar ja, je moet koken. Dus dan. Nou ja, dan zetten we daar. Maar ja, ik bedoel weer dat Martin een beetje de tafel schudt. Oh. Oh. Zo. Komt hij dan ook wat hoger? Hij pakt het allemaal. Als je straks zo'n beeld hebt, dan kun je ook zo'n rondkijker. Vincent? Dat heb ik wel eens gezien. Ja. Vincent? Ja? Dan moeten wij even staan bij jou. Wat gaat hij filmen of maak je een foto? En jij maakt een filmpje rondom. Dus, maar hoeven niet zo? Nee. Als je hier gewoon straks rondloopt, dan kun je jezelf straks terugvolgen waar je. Het kan al heel leuk effect in de berg hebben. Ja. Hey, maar hoe is het met jullie kanjers? Ja, hoe? Ja. Ik heb de deur straks allemaal geregeld. Dat was allemaal prachtig. Dat was toen allemaal niet zo heel netjes geregeld, zoveel jaar geleden. En tegenwoordig heb je samenlevingscontracten en dat soort dingen. Hey, proost Joost. Ik heb nog meer, moet je niet worden. Ik heb een nieuwe onderlingen. En het gezelschap. Proost! Wat een gezellig weekend! Ja, wat gedaan? Ja, te laat. Hou het door. Oh, inclusief. Cerveza. Steek met bier. Proost. Leuk jullie het zien. Ja, hij heeft dus één dode hoek en dus er precies boven wat in de doen. En jullie voor de rest ook een goede reis gehad? Ja, goed. Een paar stops tussendoor. Martin moest naar bed. Ja. Maar dat was eigenlijk wel lekker, want ze konden lekker in het zonnetje lopen zitten. Ach, vervelend. Jullie dachten, dan ga je één van jullie rijden. Nee, ik weet niet of het een optie was. Ik heb mijn rijbewijs niet bij me. Wel mijn idee, maar niet mijn rijbewijs. Dus dan maak ik tegen iemand anders over. Waar waren jullie vertrokken dan? Kort over 6 uit Zuid-Laren. Ik ben van 5:30 van huis. Toen lag je nog in bed. Ja. En het was heel leuk, want om de duur was het 3 uur later. 8:45 reden wij bij Paderborn. En toen was ik oké, dus het is vanaf Zuid-Laren naar Paderborn is dat 3 uur rijden. Ja. En om rond 11:45, toen appte ze af, waar zijn jullie? Nou, als wij zeiden dat wij om 9:15 waren vertrokken, dan waren we ongeveer om 11:15 bij Paderborn. Ja. Dus heb ik gewoon gezegd, we zijn vlak bij Paderborn. Dus toen waren we al verder voorbij natuurlijk, waren we al 3 uur verder. Toen gingen jullie inderdaad op een duur jullie live-locatie deden. Toen zei wij zijn vlak bij Kassel. En bij live-locatie kunnen we? Zagen we inderdaad dat er ook 3 uur verschillen zijn. Ja, iemand volgens mij een keer, wat was Admin? Altijd vroeg, wij zijn jullie. Ja, maar dat gaat niet meer stoppen. Ja, dat is toch. Ja, we hadden Is dit zelfs nog spannend? Ja! Jongens, pas op! Op Nice. Die foto was heel cryptisch. Ja. Super gaaf. Leuk. Ja. Prachtig, jongens. Ja. Leuk. Heel leuk. Top. Schitterend. Leuk toch? Ja, prachtig. Enorm spitsen tot de groen van dit weg. Mag straks zo. Breng. Ik heb hem ook aan, dacht ik. Dat is wel heel klein. Kijk, er is er zo iets. Daar zijn we voor zichzelf weer een grote maat. Maar ik had hem ook aan, en ik denk, nou. Oké. Het wil net. Maar dit is gewoon nog maar gewoon. Leuk. Ja, super bedankt. Hoi, hoor. Dank jullie wel. Heel graag gedaan. We hebben zelf natuurlijk ook een. Morgen al aan, toch? Ja, maar het is katoen. Nee, maar ik heb niet meer katoenen. Echt heel gaaf. Maar de stoerste mensen onder ons doen er nu gelijk aan. Hé jongens, die van Vincent past! Superleuk, hè? Proost, jongens. Proost. Ik zeg, eet smakelijk allemaal. Eet smakelijk. Proost. Eet smakelijk. Wat een verrassing. Ja,
Ja toch? We hebben ons best gedaan, maar we hebben ook heel veel lol om gehad hoor. Kan ik jou ook verleiden met een steek? Nou, graag denk zo. Ja. Eten! Oh, dus gaan we vorig. Nou, vindt dat jij dus lief, neem ik aan? Nee. Ah. Ik denk jij bent een soort van. Ja, dat ben ik. Ja, ja, ja. Vindt ze het koud ook? Vindt het warm? Nee, dat komt er niet. Zo, ik zit weer uit hoor. Ruim! Zo met een sixpack. Oh. Nog meer aan. Oh, dat kan prima leuk. Nou, ik heb wel een heel jaar. Nou, jawel, dat wil wel. Zo hoort het. Ik heb laatst van mijn dochter. Hij past goed toch? Papa, die sixpack, dat gaat echt nooit meer lukken. Dan wordt een mannenpack van Zomerbest, want je zo de grond is geworden. Die sixpack wel matchen met je cabrio dan. Het is goed. Nee, die past goed. Die past goed. Ja, kijk, cabrio dan. Wat zeg je? Ja. Ja. Hartstikke goed. Zolang die cabrio er niet is, heb je nog wel even. We moeten morgen maar even een mooie foto maken met de shirtjes aan. Ja. Wat zeg je? Aardig wat kilometer zou... Ja. En lopend zou het iets minder zijn, maar... Gelukkig heb ik Martin niet voorgesteld om te lopen hier vandaag. Nou, vanavond, morgen, vanavond om 9 uur, dan zijn we thuis. Ja, we gaan boven dineren. Het is een kleine dode hoek. Ja, wel hè? Ja. Hallo? Moet erin praten? Dat mag prima hoor. Ik had gedacht dat hij echt even zo ronddraait ja. Met zijn kopie zo van. Ja. Er zijn twee lenzen en met software stitcht die het eigenlijk maakt er een soort van vierkantje van. En als je dat op YouTube zet of op Facebook of wat dan ook, dan herkent hij het als een rondom beeld. Dat is grappig. Ja. Nee, niet op de kaart. Oh, dat wordt video's van. Ja, en zijn dat was ook wel een zeker. Nou, moet toch netjes zijn. Goed, alles komt ook op YouTube. Wat was het probleem? En wil voor jou thuis eens trots als je filmpjes laat zien van Willem. Dan mag ik er nog wel mee. Ja. Wat zijn dit, Ruud? De enige weer. Die 3.14 die houden we erin vandaag. Dan mag nog eens stoppen. Hoor. Ja, dat vind ik een leuke ding eigenlijk, wat je even wilt delen. Ja, dan pakt hij sowieso wel. Ik sta er ook nog op. Ja, ik doe. Ik ga het hoor, paf! Nummer heeft en dan roept ik ben 1, 2, 3. Iedereen of iedereen een naam hè, van de volgende. Ja, ik heb stop mee, dus mag niet zitten. Goedemorgen. Morgen. Oh!
No. Met jullie, met jou. Ja, goed. Beetje warm zo met de zon, hè? Dat wel, ja. En ik merk dat de tas net wat te zwaar is. Ja, nou, moet je water drinken. Verkeerd verdeeld. Voedsel eten. Ja. Of dat even aanpassen. Gaat goed komen. Mooi zo. Maar de vraag is, gaat het goed komen? Oh, vast wel. Ik merk wel dat ik al lang niet meer dit gedaan heb, zeg. Nee. Maar dan moet je kijken hoe ver we al gestegen zijn. Ja. Ja, want is dit het punt waar Ariette heen is? Ja. Oh. En er zijn wel 300 meter geklommen. Okay. Dit is echt even een stukje hoogte maken. Ja, dit gaat echt steil, hè. Er is een brede weg door het bos rechtsom. He, die is veel minder steil, maar die is ook veel minder leuk. Hmm. Ja, dat was die andere route. Ja, die precies. Kiezen, ja. Nou, rustig aan aan je. Ja, ik ga gewoon rustig aan de wel. Ene voet voor de andere, zeg maar, dan. Top zie je nu niet. Ja, of een andere route kiezen. Ja, niet met de radar uit. Ja. Dit hier schijnt ook een route. Dat is de kortste route, toch? Ja. Ja, mooi. Goed op, hoor. Ja. Okay, nou, ik zie bosjes, dus ik ga even opzetten. Als jullie willen, mogen jullie wel lopen. Als je jas aan gaat trekken, dan... Als ik ernaast ga staan, dan lijkt je nog breder. We hebben enige ervaring met Marije die het koud heeft. Er valt iets meer wind tegen. Zeg, ja. Er valt iets meer wind tegen. Joost gaat als nou, Dombo. Nog, ik hoor je echt. Vandaag ben jij met Dombo. Huh? Oh. Dat is een ideaal ding, hè? Ja, liever. Ja. Ja. Oh, echt wel. En dat verbrandt snel soms, hoor. Want je zit er helemaal zo... Ja. Dus toen dacht ik van, ik wil dit wel hebben. Ja. Jij ook. Ja, als die valt, is mijn lens caduuk.
Martin mee laten nemen. Ja, hij is straks vergeten hier en dan kan ik terug. Maak hem even koek of zo. Ik weet niet wat hoor. Hey Martin! Het was Toon Herman! Oh ja, ja. Ik blokkeer. Oh nee hoor. Ik heb hier een vrachtwagen moeten we maar sneller lopen. Af en toe even zwaaien. Oeh. Kijk, ik ben hetzelfde. Hetzelfde hebben ze niet zo'n ding. Deze is achter de water naar beneden van. Okay. Ja, kijk, en daar is het zo. Dat is niet. Ja. En daar heb je nog meer sneeuw. Oh, je in de verte helemaal. Ah, ik weet niet. Ik denk niet dat we vandaag nog wat sneeuw gaan aanraken.
Nee, dat ligt altijd even verder weg op plekken waar je denkt van. Nou, misschien morgen als het vanavond laat een beetje regent en misschien in de hoogte misschien weer schijnt. Je bent zijn pimp, zeg maar. Hé, jij hebt wel in auto. Ja, dat klopt. Bestjes. Dat is die zon maar heel ook. Dat kan ik ook wel niet zeggen. Maar het is geen... Ook vlaanderen hierboven, hè? Ja. Bij stroom. Ik weet wel zeker, denk ik. Ik weet wel zeker, denk ik. We houden ook van jou, Vincent, hoor. Dank je. YouTube. Ja, die lijkt. Hé, hey, Joost, je bent een beetje wit. Oh, hier heeft ook iemand ge... Je zei volgens mij 5 minuten terug, je had verwacht dat we over de rotsen zouden afdalen. Dat bereiken we toch? Ja, maar ik had hier geen voorstelling bij. Hoor. Nee. Ik vind het heel mooi dit. Had ik nou toch maar langere benen van Sinterklaas gekregen? Thank you.
leuk. Ah, een video. Dat was misschien beter geweest. Weet je, ergens denk ik van ik ga terug, maar je kunt niks doen. Ik doe hier ook naar boven. Nee. Lekker doorgaan toch? Ja, dat gaat toch prima? Ja. Andere mensen, wij gingen hier zo zitten en liepen zo. Moet gewoon even rustig gewoon naar beneden gaan zakken. Ja. Ja, ja. Dan naar voren filmen, Vincent. Hè? Ja, hij filmt alle kanten eigenlijk. Terwijl wij allemaal druk zijn het vege lijf te redden, ga jij hier een beetje lopen filmen. Ik kan hem uitzetten. Nee. Ik ben jaloers op je zelfvertrouwen en je stabiliteit. Op dit moment wel, maar als ik inderdaad een keer mis zou stappen, dan, ja, dan voel je je ook anders. Wat is jullie truc? Wat? Nou, in ieder geval probeer het echt op te... Dat met 3 liter toch mooi weer gedaan, ja. Ja. Oh, dan moet ik hem wel recht gaan. Ga niet. Oh. Zo. Waar zijn we altijd hier mee van in? Ja, ik vond het zo wel weer. Ja.
Ja, ik denk dat ik niet even blijf wachten op dit. We willen hem vast ook wel meenemen. Ja, maar heeft hij hem pas weer als we dit weer aan elkaar zetten? Ja, dat is nog een soort van subjectieve bespreking natuurlijk. Ga je er dan om van verder. Moet je bijvoorbeeld een trekzekerheid hebben. Kijk, je hoeft niet zo'n grote trekzekerheid. Maar als dingen smaller worden, in je achtergrond, moet je natuurlijk niet last van duizelingen hebben. Dat je je voeten niet zo goed kunt neerzetten. Ja. Dus daaraan wordt het een beetje afgemeten. En als je echt nog hoger komt, dan zit je echt met technische... En met attributen en touwen in de lucht te krijgen. Ja. Is dit, ja, het valt hier wel meer op dan bij die stenen gisteren. Ja. Even dat ik vergeten was. Ja. Hij stond hier te wachten. Ja, ik zag hem op tijd. Bam! Ja. Geen foto's meer vandaag. We gaan daar echt een half uur of een uur alleen maar genieten. Mm-hmm. Als ik alleen loop, hè, heb ik altijd dat veiligheidsstemmetje dat zegt van ja, je moet ook op tijd weer terug beginnen. Ja. Maar ik geloof dat ik de laatste keer... Ja, het is wel een beetje volg de gids of zoiets. Ja, nou ja, je hebt wel gewoon een minuutje. Nou, ik zeg, het is meer volg R2D2. R2D2? Hij pliep wel, dat. Die verzamelde alle strikken voor mijn, dat soort dingen. Ja. Zo'n Prularia winkeltje. Ja. En ja, een hele grote bel. Echt gewoon een hele grote, heel mooi. Lekkere koeien vlaaien. En dat was de bel van de kudde. Oké. Okay. Van de... En nu eromheen. Wat is dit dan? Dit lijkt dat is oranje. Dat is een koud. Oh, oké. Dat is heel normaal. Ik ben achter oranje. Ja, volgens mij wel. Er zit een strik, volgens mij. Die is niet gestopt. Afgeleid.
Ja. Die blauwe ogen, die waren oh, daar, ja. Oh, zo leuk. Zo leuk. Blauwe ogen. Dat was het toch, het liedje, of niet? Blonde blauwe ogen, haar sprookjes vroeg geslopen. Maar hij mocht weer net als een mooie ruitje staan. En zij... Had ik wel een café en een... En een man ging met een... Choco-koeken. Oh, beelddenker, hè? Voor de bonte avond vanavond. Ja, voor de bonte avond. Dat is wel een blijvertje. Ja. Even kijken of ik die ander wel weer een beetje op kan. Jullie gaan jullie rennen, dan red ik niet. Ja, ik kan niet naar beneden. Ik heb een eigen spinnetje, moet ik trouwens zeggen. Oh, hey. Ja. Ze stond hier wel. 180. Ja, ik zag jullie gaan. Ik denk, ja, mijn auto. Ja. Ik kreeg Cleo goed zelf bij elke stap hier. Dat ja, die stenen. Ja, gelopen. Dus die hebben we hier getroffen. Wauw. Ja, wat Ariette en Aliede vandaag ook doen eigenlijk. Alleen die mensen, die vader en moeder, zijn toen wel... doorgelopen naar de Koekeer en Alpen en naar beneden. Nou, ik begrijp het ook wel. Dit is wel even weer een ander stapje, andere klasse. Ik ben benieuwd hoe dit er... Dit is toch ook prachtig, dit uitzicht. Ja. Ik vond deze het eerste jaar wel erg spannend. En deze zomer ook nog wel, moet ik zeggen. Ja. En er zijn er weinig andere wandelaars meer in. Ja, ik kwam nog één iemand vlak voor de top tegen, aan de andere kant. Ja. Die was bijen aan het tellen. En bijen aan het registreren. En hij zei toen ook, in het voorjaar was het slecht. Of in de zomer, maar nu een paar maanden later gaan een stuk beter. Bijen? Ja. Het gaat nu goed op dit moment. En die ging dan waarschijnlijk ook expres wat later, zodat de meeste toeristen weg waren? Dat weet ik niet. Ik zag hem de dag ervoor ook op de Walmendinger gewoon. En daarom zijn er natuurlijk wel veel mensen. De hoogte erop krijgen, maar... Dat zijn handschoentjes af ook niet verkeerd, hè? Nee. Ik heb ze bij me. Ja? Oké. En een muts, want zeker hierboven met wind en vocht kan het best koud zijn. Ik heb ook een handdoekje bij me. Ik kan het wel uit droog maken. En je wil je andere shirt nu aan... Ja, we zullen wel boven de wolken zitten, toch? Volle zon boven. Ik heb een stoeltje meegenomen. Met zo'n ding onder je hoofd. Zo, Als ik dichterbij was geweest, was ik met Anja meegegaan, maar nu is het van weer achter te halen. Ik vind het een jokje. Het geklauter komt nu nog. Die hoogte er gewoon niet op. En hier krijg je ook de hele tijd de top niet in zicht. Hè? In het begin zie je hem, maar daarna is het gewoon bochtjes. Ja. Wow. Daar zit je uit de wind waarschijnlijk, of niet? Ja, ik heb het. In de wind of uit de wind? In de wind. Ja, hier ook. En ja, niet te lang stilstaan. Ben je nou deze kant op?
Joost ging die kant op, maar wij moeten die kant op. Ja. Hij ging even pipi maken. Oh. Hij wilde een mooi uitzicht bij het toilet. Dat hebt u nog een top wilde bezoeken daar ergens. Ik ben nog nooit die kant op geweest, maar het ziet er ook best wel uitdagend uit, dit trucje. Ja. Dus is zo'n leuke zo, we hebben het wel eens gehad inderdaad. Hè? Ja. Nee, ik kwam wel erbij op, dus is niet. Oké. Okay. Zie je druppels op de lens? Druppels? Ja, oh. Voor mij. Ja. Ben je nog even sneeuw aan het tikken? Nou, het zal zijn. Drie uurtjes. Ja, dat was. Maar moet je kijken, ik heb heel even pauze. Hè? Ik had gewoon Jolanda bij me. Die is nu gewoon weer mega ver achter. Ja, echt heel snel gaat dat. Even kijken, de berg waar we gisteren waren. Is dat, ja, dat is de linker, toch? Die nu in de wolken lukt. Ja, die denk ik. Okay. We zijn daar ook een keer een jaar tussendoor gelopen. En daar weer terug. En ons dorpje is aan de andere kant. Zie je sneeuw daar op die berg daarachter? In de zon. In de zon. Dat is denk ik een wolkje, toch? Ja, dat is ook. Dat zou wel mooi zijn. Hier zie je veel meer sneeuw inderdaad. Ja, dit moet je echt zien, hè. Op de foto's zo van ja, leuk, ja, maar krijg je niet. Ziet er wel beter uit. Ik heb geen perspectief dan. Nee. Ik heb er net zitten whatsappen met mijn vriendin met beeld erbij. Oh, wat gaaf. Ik wil ook een beetje meekijken. Doe ik straks even op de top. Ja, zou dat lukken daar? Zou je daar ontvangst hebben? Ik heb vorige keer gevideobeld even. Oké. Okay. Eens kijken, krijg ik ze erop. Heb je hem even de top aangetikt daar? Ik heb maar één keer. Als je die heel erg doet. Ik met je werk. Dat komt allemaal wel weer. We hadden het toch al over de IJsman gehad? Ik heb niet vergeten. Maar ik heb het niet vergeten. Ik heb het niet vergeten. Dat men hier komt. Dat mag me niet. Ga dat die kant op. Hoe dan nog? Ik heb toch dit verlet, dat is het laatste. Nu is het niet. Maar dan. Drinkje, drinkje. Een heel klein stukje op. Fritje. Oh, nou ja, wat is er nou over? Ja, het is de vraag dat je het niet wil voor de maand. Oh, kijk, hoe is het? Heel lekker. Ik krijg iets met pindakaas ruiken. Dat is Marije. Nee, niks. Wil je ook pindakaas? Nee, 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 nee. Dan naar een op de halve höhe. Lekker. Ja. Je moet wat eens geholpen dat. Heel lekker. Ja, maar van de naast om dan. Ik had er nu ook over nagedacht. Ja, dat is ook. In de bos. In de bos. In het gras in het bos. Er lopen toch mensen die kant op. Kijk even naar Joost. Oké. Okay. Wat een foto, jemig. Ah, ik heb nergens toestemming voor gegeven. Dat is wel mooi. Hij komt cent was het toch? Ik ben best niet. Ja, dat is wel een kuintje. Ja, de afgelopen jaren... Inderdaad, laten we daar gewoon nog op elkaar wachten. Ja. Dan kan iedereen zijn eigen tempo naar beneden. Ja. Ja, maar je rond voor. Ja, daar wachten.
Moment om dit aan te zetten. Servus. Servus. Nee. Jules, waren ze zo intelligent? Gaat ze de bal pakken? Ja. We hadden een club gekregen van een knarkstok, een nachtje voor de schade. Ja. Dus dan zat hij van de afstand, zag hij daar bij de plaats Beuningen bij ons.
Niet durven. Ik ben heel beleefd en beschaafd. De ethische hacker van ons. Ben je daar? Heeft het gewoon slecht beveiligd. Dat is niks. Ik ben wel blij dat er geen audio op mijn laptop aankomt. Goed, koeken. Wat heb je nog meer gezien? Ruud, ook koeken. Ja, goed zo, Ruud. Zeer goed. Wat voor koeken krijgen we? Wat voor koeken krijgen we? Ik krijg noedelsoepen. Oh, dat is ook mini-stroom. Nee, ze hadden wel kurbissoepen. Dus dat ja, komt mini-stroom. Nee, dagsoep is kurbis. Dus, help me even. Foto, filmpje, kort filmpje. Even op zo'n 15 seconden dat ze nog in de auto zitten.